De eredienst is mede mogelijk gemaakt door Jurgen's Kitchen. Hier bent u terecht voor al uw cakesoorten zoals marmer, red velvet, pruimencake en meer. Er wordt ook geleverd bij enkele supermarkten. Voor meer informatie bezoek de Facebookpagina Jurgen's Berrinebollen of stuur een berichtje op het nummer 8622520. Hele goedemorgen, beste vrienden. Welkom in onze speciale paaszondagdienst. Paaszondag is de dag van de opstanding van Jezus uit de doden. Hij stierf aan het kruis, maar hij bleef niet dood. Jezus is opgestaan en hij leeft. Gelooft u dat? En omdat hij leeft, zal hij uw leven nu aanraken. Nu, jullie bent ziek. Jullie bent daar vol problemen. Jullie heeft een pijn. Sta op alsjeblieft. Ik wil met je bidden op dit moment. En luister, de Bijbel zegt dat Maria met de andere Maria, Maria van Magdala, ze gingen naar het graf van Jezus zonder ochtend. En ze hebben het graf open gevonden, leeg gevonden. En een engel ontmoette hun en zei: waarom zoeken jullie de levende onder de doden? Hij is niet meer hier. Hij is opgestaan. Ah, beste vriend, zoals Maria geloofde, geloof ook. Jezus is opgestaan. Hij zal u aanraken. Gelooft u erin? Dan laten wij bidden. Sluit uw ogen alsjeblieft op dit moment en laten wij met God nu praten. God zond zijn zoon. Zijn naam was Jezus. Hij kwam voor ons. Leefde en stierf. Vol liefde en heil. En vol vergeving. Het lege graf bewijst voor altijd dat hij leeft. Omdat hij leeft, ben ik niet bang voor morgen. Omdat hij leeft, mijn angst is weg, mijn angst is weg. Omdat ik weet, hij heeft de toekomst. Heer, onze God en onze Vader, onze Helper, onze Redder. U stierf aan het kruis voor ons, maar u leeft tot in eeuwigheid. Mijn Heer, ik wil u vragen, omdat u leeft, raak deze persoon aan die ziek is. Omdat u leeft, kom deze persoon genezen. Omdat u leeft, kom deze persoon bevrijden. Er zijn mensen op dit moment die huilen van de pijn. Er zijn mensen op dit moment wanhopig, depressief. Ze hebben, Heer, zelfmoordgedachten, omdat de problemen vermenigvuldig zijn. Eerst was één probleem, daarna twee, daarna vier, daarna acht. En nu, mijn Vader, heeft deze persoon zoveel problemen, zoveel bezorgdheden. En deze bezorgdheden, mijn Vader, maken deze persoon verdrietig. Doen deze persoon, mijn Vader, piekeren. Deze persoon is aan het stressen, kan niet meer goed slapen. Er zijn mensen die wanneer ze proberen te slapen, ze zien slangen, ze zien boze geesten. Ze zien, mijn Vader, de duivel. Ze zien, mijn Vader, een beest, een boze geest, een monster. Iets wat komt ze aanvallen, een gedaante, een schaduw. En ik wil u vragen, mijn Vader, ze te bevrijden op dit moment. Kom met
met uw kracht, mijn vader. Ik wil u vragen, breng vrede voor de mensen die geen vrede kennen, geen vrede hebben, die depressief zijn, die vol problemen zijn. Ze lijden, maar ze roepen u aan, omdat ze geloven in uw naam. Ze geloven in u, dat u, mijn vader, ze kunt helpen. Dat u, mijn vader, bij machten bent om ze te verlossen. Dan verlos ze, mijn vader. Verlos deze persoon nu op dit moment. Ah, beste vrienden, u kunt God roepen in de naam van Jezus. Weet zeker, wanneer u roept God de Vader in de naam van de Zoon, in de naam van Jezus, dan hoort Hij uw gebed. Praat met Hem in geloof. Doe uw gebed op dit moment en praat met God in Jezus' naam. De hand, neem uw glaasje water of uw flesje water wat u heeft voorbereid. Vader, consacreer dit water door middel van uw kracht. Consacreer en breng de genezing, mijn vader, binnen deze persoon die gelooft in uw naam, deze persoon die gelooft in dit gebed, deze persoon die gelooft in uw kracht. Laat deze persoon nu met genezen worden. Wanneer wij drinken van het gezegen water, maak van dit water een hemelse medicijnen binnen deze personen. In de naam van Jezus Christus. En wie gelooft zegt amen. God zij dank. Drink een slokje van uw water alsjeblieft. God zij dank. Ik weet zeker dat God u heeft dan geraakt. Neem even uw plaats en u gaat zien mensen die werden genezen, bevrijd door de diensten in de Universele Kerk. Wij hebben mensen onlangs gegeven een Santa Dressa, een doekje, rode doekje, zoals u ziet hier in mijn hand. En als u dit doekje nog niet heeft, dan u gaat deze week naar de kerk komen en een van de pastors vragen. Maakt niet uit welke filiaal, het kan zijn onze hoofdkerk, Keizerstraat 159, of een van de filialen, Nieuw-Nikeri, Lelydorp, Latour, Komovaina, Acaribo, daar ook in Quarasan, in Flora, in de Tortona, in alle universele kerken. U kunt deze Santa Dressa gratis, u hoeft niet te betalen, gratis ontvangen. Oké? En kijk naar deze getuigenissen van God is wonderen aan het verrichten. Een simpel stukje kleed, gezegend door Gods kracht. Dit is een wonder van het verleden. God deed buitengewone krachten door de handen van Paulus. Zo zelfs dat als de zweetdoeken of de doeken die hij op zijn middel droeg van zijn lichaam op de zieken gelegd werden, de ziekten van hen weken en de boze geesten uit hen weggingen. Handelingen 19, vers 11 en 12. Kan God vandaag hetzelfde nog doen? Ontdek deze zondag tijdens de uitreiking van de Santa Dressa, Keizerstraat 159.
en in alle universele kerken. Voor tijden en adressen bel of app 855-5519. Zondag tijdens de uitreiking van de Santa Dresi, Keizerstraat 159 en in alle universele kerken. Voor tijden en adressen bel of app 855-5519. Beste vrienden, u ziet wat voor wonderen God aan het doen is, aan het verrichten is. Deze wonderen bewijzen dat Jezus leeft. Hij stierf aan het kruis, maar hij is opgestaan. Dus wat de Bijbel ons leert, 2000 jaar geleden, het is waar. Hij leeft. En omdat hij leeft, laten wij zijn naam prijzen. Ik wil dat u zingt dit liedje samen met mij mee. Heer, ik prijs uw grote naam. Heel mijn hart wil ik u geven. Want u bent de weg gegaan, die mij redding bracht en leven. U daalde neer van uw troon, o mensen zijn. Van de stal naar het kruis droeg u mijn pijn. Van het kruis naar het graf, uit het graf weer opgestaan. Heer, ik prijs uw grote naam. Heer, ik prijs uw grote naam. Heel mijn hart wil ik u geven. Want u bent de weg gegaan. Redding, kracht en leven. U daalde neer van uw troon, o mens te zijn. Van de stal naar het kruis droeg u mijn pijn. Van het kruis naar het graf, uit het graf weer opgestaan. Heer, ik prijs uw grote naam. U daalde neer van uw troon. Heel mooi dit liedje, toch? Jezus leeft en deze getuigenissen bewijzen dat. Wat de Bijbel zegt 2000 jaar geleden, het is waar. Ik wil dat u kijkt, nog een getuigenis, nog een wonder. God raakt niet moe van wonderen verrichten. U gaat nu zien het wonder in het leven van mevrouw Astrid.
kijk wat God voor haar heeft gedaan. En u weet, wat God deed voor anderen, kan hij ook voor u doen. Ik ben mevrouw Astrid Valies. Ik wil omtrent mijn gezondheid praten. Het gaat omtrent mijn benen. Dat ik 15 jaar lang sukkelde ik aan mijn been. Het kwam door een been die me heeft geprikt aan het werk. Ik nam het als niks. Ik dacht het is gewoon. En nadat ik thuis ben aangekomen, zei men me dat ik een paar bladeren moest nemen en mijn voeten ermee insmeren. Ik heb het gedaan, maar naarmate had ik geen genezing gezien. De voeten werden nog zwaarder, het werd opgezwollen. Ik ging naar de dokter. De dokter gaf me wel medicijnen, maar het voet bleef wel hetzelfde. Later heb ik foto's gemaakt. Toen zag de dokter dat ik een kister in mijn knie had. Maar moest ik dan geopereerd worden? Een kleine ingreep hebben ze gedaan achterin. En daarna kwam het aan de linkerkant. En aan mijn linkervoet begon ik daar mijn voet te slepen. Ik had pijn. Ik wist niet wat ik moest doen. Want mijn benen waren niet zo. Toen heeft een familielid me gezegd, ik ga je ergens brengen. Ze hebben me gebracht naar een heer. Die heer heeft gekeken. En toen zei hij tegen me, mijn moeder heeft me iets aangedaan. En ik kon het niet geloven, want ik zorgde voor mijn moeder. Mijn moeder was bedlegerig, dus ik vond het vreemd. Later moest ik die dingen kopen. Ze hebben me gebracht in de begraafplaats. Daar ben ik gegaan. Ze hebben me gebaad. Ik werd nog erger. Want het hielp niet. Ten slotte wist ik geen raad. Ik was bang om zelf in een begraafplaats te gaan. Zelf om langs te gaan bij de begraafplaats. Wou ik niet meer langs gaan. Want ik was bang. Want ik zeg, misschien gaat mijn moeder me iets doen wanneer ik langs ga. Dus zo heb ik het gelaten. Door de situatie, wat ik allemaal mee heb gemaakt met mijn voeten, was ik iemand, ik was agressief. Ik was boos. Ik huilde te snel. Niemand kon tot me praten. En als iemand me wat zei, ja, ik nam geen blad aan mijn mond. Ik zei je wat ik je wil zeggen. Als je boos wil worden, mag je boos worden. Zelf tegen mijn kinderen was ik agressief. Ik was boos op ze. Maar ik weet niet waarvoor ik boos op ze was. Want ik had geen liefde gehad in mijn jeugd. En nu heb je kinderen gehad. En ik moest hard werken om mijn kinderen dus dan groot op te brengen. Dus voor mij was het echt moeilijk met een voet. En ik werkte dus van 's avonds tot de volgende dag. Ik zocht werk in dat huis om te doen, want ik kon niet slapen. Ik kon helemaal niet slapen. Ik ging naar de dokter. De dokter had me een maand genomen om te kijken wat met me aan de hand was. Zelf ook in het ziekenhuis kon ik niet slapen. Toen werd ik ontslagen en de dokter zei tegen me, zeg ga naar huis, neem een fles Florida water en dan was je jezelf. Ik had het ook gedaan, want ik dacht, misschien heeft de dokter iets gezien, dus laat me dan dus, een waskom nemen en een bad nemen. En heb ik het gedaan, maar het bleef hetzelfde. Omdat ik het niet meer zag. Dus om zo te blijven, ten slotte, mijn dochter heeft een tweeling kwijt en toen is ze in de kerk gekomen. En nadat ze in de kerk is gekomen, is ze bij de pastor gegaan en toen heeft zij me dan gezegd, mama, we moeten naar de kerk gaan. En zo ben ik ook in de kerk gekomen, samen met haar. Wel, naarmate dat ik kwam, zag ik een rust in mijn binnenste. Ik wist om te gaan met mijn kinderen. Hoe ik moest praten. Want ik was soms ruw.
altijd had ik een hoge toon. Dus naarmate had ik rust in mezelf. Ik ben helemaal niet meer verdriet. Ik huil ook niet meer. Vroeger ging ik veel huilen als ik met mensen ging praten. Ik sprak altijd omtrent mijn problemen. En ik wist dat ik niet om mijn problemen, want niemand kon me helpen. Totdat ik het heb geleerd, zeg nee, alles moet ik nu aan God vertellen. Dus nu slaap ik lekker, ik slaap goed. En ik ga ook niet meer in de begraafplaats, want vroeger ging ik wel RK. Dus november tijd moet je de graf gaan schoonmaken. Lichten worden aangemaakt in de begraafplaats. Dus die dingen doe ik niet meer mee, ziende dat ik in de kerk ben. Vandaag met mijn benen kan ik goed lopen, ik kan rennen, ik kan alles doen. Nu heb ik meer kracht om verder te gaan, om Gods werk te doen. Wat ik aan de mensen wil zeggen, dat ze God moeten aannemen en vertrouwen in God. Alles moeten ze aan God vertellen. Want de Heere Jezus alleen kan ons helpen. Hij is de rots die we vast moeten houden. Luister, beste vrienden, laten wij lezen van het woord van God vandaag. Je kunt volgen vanuit het scherm of ook in uw Bijbel, als u uw Bijbel heeft. Het is handig dat u een Bijbel in bezit heeft, dat u een Bijbel heeft. Boek van Johannes, het Evangelie naar Johannes, hoofdstuk 20. In vers 14, vanaf vers 14. Die zegt zo, dit was net na de opstanding van Jezus, op een dag zoals deze zondag. Vandaag is de zondag van opstanding. Je ziet achter mij het heiligdom. En je kunt deze week binnen het heiligdom komen bidden. Het heiligdom van de opstanding. Zodat God leven brengt in uw leven. Dat wat dood is in uw leven, kan God weer tot leven brengen. Gelooft u dat gebed van uw leven? In de Bijbel zegt Johannes 20, 14 het volgende. Na deze woorden keerde zij zich om en zag Jezus staan. Maar zij wist niet dat het Jezus was. Jezus zeide tot haar, vrouw, waarom wendt gij? Wie zoekt gij? Zij meende dat het de hovenier was en zeide tot hem, Heere, als gij hem weggedragen hebt, zeg mij dan waar gij hem hebt neergelegd en ik zou hem wegnemen. Jezus zeide tot haar, Maria. Zij keerde zich om en zeide tot hem in het Hebreeuws, Rabboni, dat wil zeggen meester. Dus Jezus stond daar paal voor Maria, sprak tot haar, maar ze herkende nog niet dat het Jezus was. Ze dacht het was de hoefenier. Hoe vaak herkent u niet wanneer God met u praat? Hoe vaak herkent u niet wanneer het de stem van God is? God praat met u door een preek. God praat met u door een ingeving. Natuurlijk, de ingeving van God zal nooit u zeggen om iets geks te doen. Dat niet. Om iets, om geweld te plegen. Nooit, nooit. Dat is nooit de stem van God. Begrepen? Dat is nooit de stem van God. Voor Maria was het genoeg dat Jezus
haar naam zou uitspreken. Wanneer Jezus zei, Maria, ze herkende. Dat is mijn Heer. Dat is mijn God. Dat is mijn Koning. Hij leeft. En ik wil bidden dat u een ervaring zult hebben met Jezus. Zoals Maria had deze ontmoeting met Jezus. Zoals de levende Jezus openbaarde zich aan haar. Ik wil bidden dat deze Jezus, die leeft. Hij was aan het kruis, maar hij leeft. Hij is opgestaan, hij is niet meer dood. Hij leeft. En omdat hij leeft, hij kan tot u komen. Daar waar u bent. Bent u in een hospitaal? Bent u in een ziekenhuis? Bent u in een celhuis? Bent u thuis bedliegeren? En daarom kon u vandaag hier niet in de kerk zijn. Jezus kan tot u komen. Gelooft u dat? En hij kan u omhelzen. Wie wil een omhelzing en een braça van Jezus nu ontvangen? Wilt u dat? Wilt u dat hij zou u tonen dat hij leeft? Wat dient u te doen zoals Maria? U dient uzelf te stellen in een positie van een dienaar. Van een dienaar. Heer, hier ben ik. Openbaar uzelf aan mij. Maria zocht naar Jezus. En wij dienen te zoeken. Hoe zoekt u Jezus? Door te bidden. Door te zeggen, Heer, ik wil u ontmoeten. Openbaar uw glorie. Openbaar uzelf aan mij. Zij was de eerste om Jezus te zien geopenbaard. Ze was de eerste om Jezus te zien opgestaan. Als u wilt deze ontmoeting met Jezus, hij kan u aanraken. Ik bedoel niet dat u gaat Jezus zien op dit moment. Nee, u gaat niet zien. Maar ik bedoel, daar waar u bent, u kunt hem ervaren. Zijn kracht, zijn liefde, zijn vrede ervaren. Wilt u dat? Zijn blijdschap nu ervaren. Wilt u dat? Dan sta op. Alsjeblieft, en laten wij bidden. Sluit uw ogen. O Heilige Geest, kom en raak mij aan en omhels mij. Uw aanwezigheid is alles wat ik nodig heb. Mijn waardevolle vriend, om u te aanbidden, hef ik mijn handen op, mijn leven geef ik nu aan u. En ondanks mijn fouten, houdt u voor mij, houdt u voor mij. En zelfs al heb ik niks, houdt u voor mij, houdt u voor mij. Jezus, door uw liefde gaf u zich aan het kruis, droeg een zeer zware last in mijn plaats en u nam mijn pijn op u. Jezus, door uw liefde gaf u zich aan het kruis, droeg een zeer zware last in mijn plaats en u nam mijn pijn op u. Jezus, Jezus, kostbare naam, Jezus. Jezus, kostbare naam.
Jezus, door uw liefde gaf u zich aan het kruis, droeg een zeer zware last in mijn plaats en u nam mijn pijn op u. Jezus, door uw liefde gaf u zich aan het kruis, droeg een zeer zware last in mijn plaats en u nam mijn pijn op u. Jezus, Jezus, kostbaar naam, Jezus, Jezus, kostbaar naam, Jezus. Oh, my Heer, hoeveel mensen hebben precies dit nodig? Dat zoals u riep Maria bij haar naam, deze mensen hebben nodig dat u hen roept bij de naam. U kent de naam van deze persoon die mij kijkt. U kent de naam van deze persoon die met mij bidt. U kent de naam van deze persoon die gelooft. Spreek haar naam uit. Spreek zijn naam uit, Heer. Roep deze persoon bij naam. Roep deze persoon. Praat met deze persoon. Laat deze persoon hier vandaag ervaren dat u leeft, dat u dezelfde bent, dat u niet veranderd bent en dat u de Almachtige bent. Laat deze mensen dit ervaren. Praat nu met God, daar waar u bent. Zeg tegen de Heer Jezus, ik wil u leren kennen. Ik wil dat u uzelf openbaart aan mij, zoals u openbaarde uzelf aan Maria. Zeg tegen hem, ik wil een ontmoeting met u hebben. Ik wil u kennen, mijn Heer. Ik wil u kennen, mijn Vader. Openbaar alsjeblieft uzelf aan mij. Praat met Jezus op dit moment. Jezus, kostbaar naam.
beste vriend, als u eerlijk tot hem bidt, als u eerlijk vraagt, dan openbaart Jezus zich aan u op dit moment. Ontvang zijn vrede. Jullie zegt, Heer, sorry voor mijn zonde. Hij hoort, wordt vergeven van al uw zonden. Jullie zegt, Heer, ik wil veranderen. Ik wil mijn leven aan u geven. Hij accepteert uw leven. Wees vol van vrede, blijdschap. Hij is de bron van vrede. Hij is de bron van het leven. Hij is de bron van blijdschap. Hij is het. Hij is de bron, onze Heer Jezus. Dan ontvang hem in uw binnenste. De levende God, de levende Jezus, leeft nu in uw binnenste. Begin hem te prijzen. Begin hem te bidden. Je kunt uw handen omhoog doen. En bedank hem. En prijs zijn heilige naam. O Heer, wij aanbidden u. Wij prijzen u op dit moment. Zeg dank u, mijn Vader. Voor uw kracht. Voor uw zegen, uw vrede, uw rust in mijn binnenste. Dank u voor uw vergeving, uw blijdschap en de zekerheid dat u met mij bent. Ontvang deze zekerheid. Wees vol met de Heilige Geest. Wees vol met de kracht van God. In Jezus Christus naam. Halleluja. Jezus, kom. Kom mij aanraken. Want heel mijn hart is uw altaar. Ik kom hier om u te zoeken. Heer Jezus, kom, omhels mij. Door uw geest worden wij één. Wij maken allen deel van uw aard. Zingen van toveren.
Ontvang de Heilige Geest, zijn vrede en zijn kracht, vandaag, morgen en voor altijd. En nu die gelooft, zeg amen. God zij dank. Amen. Hou een diep adem in. Oh. Hoe voelt u zich op dit moment? Opgelucht, beter, vergeven, lichter. God is met u. Wees met hem, want hij is met u. Neem uw plaats, alsjeblieft. Ik wil dat u ziet een paar beelden over het werk van Unisocial, van de Universele Kerk. En daarna meteen gaat u zien hoe kunt u dit werk sponsoren. Kijk met aandacht. Maak kennis met het werk van de Universele Kerk. Wij zijn een evangelische christelijke gemeente die open is 7 dagen in de week en hebben per dag 5 diensten. Om 7 uur, 10 uur, 12 uur, 3 uur en 6 uur in de avond. De pastors zijn beschikbaar voor gebed en counseling. Wij bezoeken ook zieke mensen thuis en in het ziekenhuis. Dit is geheel gratis. Wij hebben een actieve jongerengroep met wekelijkse activiteiten voor de jongeren. Ook de Unisocial groep, vooral in deze periode van pandemie, actief om de mensen zowel fysiek als geestelijk te ondersteunen. Om dit werk te blijven doen, reken de kerk op de vrijwillige donaties. Wilt u ons helpen? Dit is hoe u het kunt doen. U kunt overmaken via internetbankieren, ook mensen in het buitenland. Maak gebruik van de SWIFT-code. U kunt ook naar de bank gaan en storten het door u gekozen bedrag, of via de MoPay-app. U kunt ook gewoon langskomen in een van onze filialen. Hoofdkerk, aan de Keizerstraat, Lelydorp, Flora, Tourtonne, Kommewijne, Latour, Domburg, Nikeri, Kwata, Kwarasan en leggen op het altaar. Kunt u niet naar de kerk komen, heeft u ook de mogelijkheid uw gebedsvraag en uw vrijwillige donatie op te sturen naar de Universele Kerk, Paramaribo Centrum, Keizerstraat 159. Alvast bedankt en dat God u zegent. Beste vrienden, wij gaan ons laatste gebed doen. Ik was vergeten u te melden, het water waarvoor wij hebben gebeden vandaag, uw flesje water,
kunt u langs de week naar de kerk brengen en een van de pastors vragen om 3 druppels van de gewijde olie erin te doen. 3 druppels olie in de naam van de Vader, van de Zoon en de Heilige Geest. Dan breng je water deze week, maakt niet uit welke dag, welke tijdstip, in de ochtend, in de middag of in de avond. Bijvoorbeeld morgen, tweede Pasendag, de kerk is open. En wij zullen bidden dat God de wegen voor u zal openen. Wij zullen bidden voor uw financiën. En u kunt uw water brengen. Wij gaan deze 3 druppels van de gewijde olie in uw water brengen. Voor meer informatie, u kunt bellen of appen 855-5519. Ik wil nu bidden voor de families. Kom bijeen daar. De familieleden, de gezinsleden, de moeder met de kinderen, de man met zijn vrouw. Roep iedereen op de vloer. Geef handen met elkaar en laten wij ons laatste gebed doen. Sluit uw ogen alsjeblieft. Heere Jezus, u die leeft en regeert voor altijd. U wil ik vragen, mijn God, deze families te komen en raken. Deze families te komen zegenen. Soms zijn er ruzies, jugu-jugu, maar dat is niet wat uw wil is. Uw wil is dat het huis van deze persoon een stukje zal zijn van de hemel op de aarde. Dan breng je vrede, gezondheid, harmonie, de liefde, de eenheid. Dat is in de hemel, ook binnen het huis van deze persoon. Vader, ik wil bidden voor de presidenten van Suriname, zijn familie, zijn gezin. Ik wil bidden voor de vice-presidenten, ook zijn familie, zijn gezin. Ook voor alle ministers, assembleeleden, zegen hun gezinnen ook. Mijn Vader, van elke DC, van elke autoriteit, elke politieagent, elke leerkracht, mijn Vader, de zorgpersoneel, ik wil u vragen, mijn Vader, ze allemaal te zegenen. Zegen ons land, zegen Suriname. Neem, o Heer, Suriname in uw handen en werk uw wonderen hier in ons land. Laat het gezien worden dat u leeft voor altijd. In de naam van Jezus bidden wij, hef jullie handen omhoog, de Heere uw God, hij zegene u en behoede u. De Heere doe zijn gezicht over uw lichten en zij u genadig. De Heere verhef zijn gezicht over u en geeft u vrede. Vandaag, morgen en voor altijd. En u die gelooft zegt, amen. En een fijne dag nog. God zegent jullie allemaal. De eredienst is mede mogelijk gemaakt door Jurgen's Kitchen. Hier bent u terecht voor al uw cakesoorten zoals marmer, red velvet, pruimencake en meer. Er wordt ook geleverd bij enkele supermarkten. Voor meer informatie bezoek de Facebookpagina Jurgen's Berrinebollen of stuur een berichtje op het nummer 8622 5 20.